Ik verwacht mijn naamsbekendheid in het noorden uit te breiden. Want we zijn nu nog met 2 restaurateurs in Nederland. En het wordt hoog tijd dat dus Friesland, Groningen, Drenthe ook weten waar ze mij kunnen vinden. In Utrecht is al 2 keer een tjerkenbeurs west. De organisatie vernam dat er verlet weer van zo'n beurs in het noorden. Het is duidelijk dat kerkelijke bestuurders, dus het is maar de vakmensen in de kerken, daar wel behoefte aan hebben. En wij hebben die tip teruggekregen van een aantal mensen om eens te zien of we dat regionaal omzetten konden. Hebben we wel wat oorzien, laagdrempelig, dat de Elsenien die is kerkelijk belutsen veelt, dat die een attack in en net specifiek alleen de kerkelijke bestuurder. Maar het kan echt wel heel praktisch wezen. De vlier van de kerk is kapot en ik wil zien dat het restaureren letten kan. Nou, dan is daar monumenten wachten wat dan ook. Dus het is heel breed. Waarom kom je op een beurs? Nou, wij zijn in Halle met een goed restauratie van de kerk willen gaan. En ja, dan moet ik een beetje breed oriënteren. Dus vandaar dat ik er mee. Op de beurs binnen net alleen nog stands, maar ook workshops en voordrachten. Ook op het centrale podium hebben we van alles wat zich voortdurend presenteert. Muziek, presentaties. Maar we hebben elke dag een talkshow. Die gaat door een actueel onderwerp. Eind van de middag gaat door christelijke media. En maandagmiddag gaat door de christelijke politiek. En dan mijn naam is daar nog verlet van. Dus dan geven wij meestal nu de actualiteit van politiek of media gaan we daarmee praten. Net Elsenien kan correct vinden wat er ziekert. Nou, misschien grafstenen of zo, of gedeelten daarvan, maar nee, dat hou je net vinden. Het is op mijn gebied wel interessant. Ik ben scriba van de PKN-kerk in Gariep. Dus wij vinden hier sowieso wel wat dingetjes. Maar misschien kunt u in het vervolg nog eens uitbreid worden met het beheer van de begraafplaats. En wat daarbij al hierbij komt te zien, dat is natuurlijk echt net niks. De beurs is morgen nog. Bij succes komt er een vervolg.